september 2015 hebben de lidstaten van de Verenigde Naties de resolutie Transforming the World, de 2030 Agenda, aangenomen, de zogeheten SDG's. Het Koninkrijk der Nederlanden heeft deze agenda ook aangenomen. En als onderdeel van het Koninkrijk heeft de regering van Curaçao zich gebonden aan de realisatie van deze doelen. De 2030-agenda is een brede duurzaamheidsagenda waarin 5 componenten van duurzame ontwikkeling op een evenwichtige manier zijn geïntegreerd. Het gaat hier om de componenten mens, planeet, welvaart, vrede en partnerschap. Op grond van deze 5 componenten zijn 17 doelen beschreven die per 2030 gerealiseerd moeten zijn. De Algemene Rekenkamer Curaçao heeft onderzoek gedaan naar de mate van voorbereiding door de overheid om deze doelen te realiseren. Over de jaren heen hebben de regeringen verschillende acties ondernomen, waaronder het vaststellen van een Nationaal Ontwikkelingsplan voor Curaçao, het zogeheten NDP. In dit plan heeft de regering 4 van de 17 doelen geprioriteerd, namelijk SDG 4, 7, 8 en 14, met de bedoeling om te werken aan vorderingen op het gebied van onderwijs, economie en een duurzaam milieu. Later is SDG 1, te weten geen armoede, toegevoegd. De Rekenkamer heeft geconstateerd dat er knelpunten zijn die de realisatie van de doelen per 2030 voor Curaçao kunnen vertragen of verstoren. Om de doelen toch per 2030 te kunnen bereiken, is de regering eind 2018 akkoord gegaan met een roadmap. Dit document bespreekt een aantal belangrijke gebieden en geeft de te volgen richting aan voor de implementatie van de SDG's. De Rekenkamer heeft de voorbereiding beoordeeld op basis van 7 stappen. Ondanks dat de Rekenkamer heeft geconstateerd dat er sinds 2015 vorderingen zijn gemaakt, is nog niet volledig voldaan aan deze 7 stappen. Gezien het feit dat reeds 4 jaren verstreken zijn, maakt het dat dit urgenter wordt. Wil jij meer weten over de knelpunten, de 7 stappen en in welke mate de overheid zich heeft voorbereid? Lees dan ons rapport Gereedheid voor implementatie van de Sustainable Development Goals.